En hoe zit het met de Bilthoeken? Daar hebben ze een taal die het lijkt op het Friesk, maar ik op het Hollands. Hier op een wadden, wereld van water en slik, won hij land uit zee, in weer en wind, schep voor schep, monnikenwerk. Maar het waren geen monniken die het beeld bedikten. Het waren mensen die kwamen uit Holland, Brabant, Zeeland en nog veel meer plekken weg. En er waren ook Friezen bij, en Hollanders, en Brabanders, en Vlamingen, die het een ander amper of niet verstaan kon. En door met een ander dat toch te doen, kwam ze eens in besluit om het Bilts te praten. De taal die je hem nou van mij horen. Het beeld, oh ja, dat luidt me hoog. Dat wil ik voor elk wel weten. Het beeld is mijn geboortegrond. En werd ik ook zwerf in de wereld rond, het beeld zal ik nooit vergeten.